Laat ze maar iedere keer roepen, daar heb je de Friese weer. Dat denken ze nu ook in Maastricht, dat denken ze in Eindhoven, dat dachten ze in Den Haag, culturele hoofdstad. Daar heb je die Friese weer. Die komen altijd over de dijk heen en laten zich wel even zien. Goed. En nu nog even dat Tialf redden. De inwoners van Friesland verzoeken u de heer J.A. Jorisma te erkennen als hoogste diplomatieke vertegenwoordiger van Friesland. Was getekend de ambassadeur van Friesland, John Jorisma, het volk van Friesland, want die benoemt mij. Goed een breed in het ziet, maar dat het zeer kennis keer op Rioch te Fries. Ik ben vanzelfs geweldig trots. Ik ben hier in Den Haag en ik ben hier op een fiets heen gekomen en zoals die vlaggen hingen hier van Friesland. Dat we eigen stukje groengebied hebben hier. Hartstikke mooi. Ik vind het een leuk initiatief. En ik denk dat het Friesland wel weer op kaart zetten kan. En ik denk dat het een goede onvulling is op Prinsjesdag. Ik kan me herinneren dat Hans Wiegel nog ooit een keer het statenjacht in de slotgracht heeft gegooid, zeg ik maar bijna. En dat was ook een stunt van je welste. Dat is dit ook. Ik vind het hartstikke leuk en ik ben enorm trots op Friesland op het ogenblik. Zeker nu Leeuwarden de culturele hoofdstad heeft bereikt. Het gaat hartstikke goed met de provincie en de komende jaren alleen maar beter. Een ambassadeur die moet buiten zijn land dwaande wezen. En net in zijn eigen land. Hè, want je kan in het buitenland meer verdienen dan in je eigen land. Dus daarom moet ik ook vaak hier in Den Haag wezen. Ik vind het baie interessant om hier zo te wezen. En die ambassade van Friesland. En dat is ook baie gaaf om my ewe knie die ambassadeur van Friesland te ontmoet. We hebben een heel mooi menu gemaakt met Friese paling, met snoepbaars, met Fries rund en een dessert met bramen en dumkes. Komen alle ingrediënten uit Friesland? Uiteraard, uiteraard. We hebben ze in Friesland ook bereid. We hebben het mee hier naartoe gebracht en hier maken we het af vandaag. Maar de wien zal net in Friesland komen, denk ik. Het leuke is dat er wel een knipoog heeft naar Friesland. Het is een Zuid-Afrikaanse wijn die Veenwouden heet. Nou ja, dat klinkt wel heel erg Fries natuurlijk, hè? Paling, snoepbaars. Ja, dat zijn toch allemaal dingen wat goed te leveren is. Suikerbrood, suikerbollen. Ja. Dus, en welke ingrediënten spreken u bijzonder aan? Ja, ik ben zelf wel een bonenman, zeg maar. Dus die woudboontjes, ik heb het met Geert-Jan nog even over gehad hoe je die het beste kan bereiden. En dat heb ik een beetje nagedaan. En dat spreekt me heel erg aan. Mooie smaak. Goed. Ja. Leden van de Staten-Generaal. Er zijn voorzichtige signalen dat het einde van de mondiale crisis in zicht is. Daarmee ontstaat ook voor ons land perspectief op herstel. De analyse vind ik heel goed van dit kabinet. Alleen ik mis gewoon de oplossingen. Ik mis gewoon hoe we echt gaan zorgen dat we die werkloosheid gaan bestrijden. Hoe we die 20% jongeren die nu al aan de kant staat aan het werk krijgen. Hoe we in het noorden onze vliegbasis kunnen behouden. De analyse van dit kabinet is goed, maar de oplossingen ontbreken helaas.
De belasting moet omlaag in plaats van omhoog. Want het grote probleem is dat Nederlanders heel veel aan de staat afdragen. Om dat vervolgens weer door de staat te laten uitgeven. Terwijl de werkelijkheid is dat je een economie in de crisis als waar we nu zitten pas weer op poten krijgt als je de belasting omlaag doet en mensen weer laat ondernemen. Ja, dat is prachtig, de belasting omlaag. Maar als je vervolgens ziet hoe je staatsschuld groeit en je rente steeds verder blijft groeien, komt het toch vroeg of laat uiteindelijk altijd weer voor die burgers. Daar komt het denk ik altijd vandaan. De overheid is niet iets waar je aan kunt schudden. De overheid zijn wij allemaal zelf. Het moet linksom of rechtsom, ergens moet het vandaan komen. Dan kan je het nog wel de mensen in Friesland uitlezen. Van dat ze in de portemonnee vielen, dat ze minder yield toehoren. Ja, ik kan het wel uitleggen. En ik ben ook bereid het aan iedereen uit te leggen. Ik ga ook met collega's in Friesland de markten in, de straten op. Als mensen me bellen, dan sta ik ze te woord. Ik denk dat het uit te leggen is dat we moeten wat inleveren om Nederland weer gezond te maken. Om weer klaar te maken voor een nieuwe toekomst. Want het liep gewoon uit de hand en dat kan niet. Voor u als provincie maak ik mij tegenzwargen over wat er allemaal over de basis. Want Defensie, dat heeft hem allemaal meegekregen, die is heel bot met de bezuinigingen. En ik weet al dat uw basis ook in het hart zal treffen. Ja, ik ben heel erg beducht voor de positie van de luchtmachtbasis in Leeuwarden. Nu de 5e werkgever van Leeuwarden. Hoe zou dat morgen zijn? Hoe zou dat overmorgen zijn? Nu 1100 man, 1100 vrouwen die hun gezinnen kunnen voeden met gewoon belangrijk werk voor Nederland. En nu vandaag weer het verhaal, extra ontslagen bij Defensie, bovenop de grote getallen die er zijn. Het begint echt onacceptabel te worden en voor Friesland heel penibel. De basis in Leeuwarden blijft open en ik heb ook, juist omdat die open blijft en daar ook werkgelegenheid blijft, zie ik ook weer kansen voor de toekomst. Defensie gaat ook weer investeren in bijvoorbeeld onbemande vliegtuigen, de zogenoemde UAV's. Ook die moeten straks weer naar een basis. Kortom, het feit dat Leeuwarden open blijft, dat er werkgelegenheid blijft, biedt ook weer kansen voor de toekomst. Maar er verdwijnen wel banen. Op dit moment zal er onderhoud verplaatst worden en bepaalde staffuncties verplaatst worden van Leeuwarden naar Volkel. Maar veruit de meeste werkgelegenheid die er nu is in Leeuwarden, die blijft. En ik zie ook kansen voor de toekomst. Dus ik heb echt wel een goede hoop. Komen er ook JSF's naar Leeuwarden? Er komen zeker ook JSF's naar Leeuwarden. Maar voorlopig is het nog niet zo ver, want naar verwachting hebben we pas de eerste JSF in 2019. Goed lobbyen dus. Ik zal het ook wel in de gaten houden hier. Maar ik denk dat het van belang wordt om goed in de gaten te houden dat die Joint Strike Fighters die dan gaan komen, heb ik begrepen, dat die dan ook echt in Leeuwarden gaan komen. En dat betekent dus een keuze maken tussen Volkel of Leeuwarden. Ja, en dan is het toch van belang dat we moeten zorgen voor de werkgelegenheid. Want zo dik gezaaid is dat niet in het noorden, dat we die daar kunnen blijven behouden. Het kabinet stapelt bezuiniging op bezuiniging op bezuiniging, zonder enige visie. En als het kabinet nou eens een visie zou presenteren hoe het echt een krijgsmacht voor de toekomst wil hebben, die ook slagkracht heeft in de toekomst, dan heb je een verhaal. Maar dit lijkt alleen maar ieder jaar op het laatste moment weer een bezuiniging erbij. En inderdaad, dat heeft enorme gevolgen voor het noorden, enorme gevolgen voor de vliegbasis. Deze bezuinigings, die ben wel eerlijk en het mat ik, maar dat gaat natuurlijk wel gevolgen voor de gemeente. En ik denk dat het jammer is dat wij constateren moeten dat de gemeentelijke aanjaagfunctie, het stiepen van nieuwe ontwikkelingen, dat het yield wat we er vroeger voorheen, dat nou net meer aanwezig is. Dus dat vind ik jammer. Kom je yield te kwart? Nee, het gaat er net om dat wij net mooi dwaan matten aan de bezuinigings. Dat vind ik wel. Maar we moeten goed realiseren met elkaar dat de gemeentelijke aanjaagfunctie, van hoe stip je nou mensen die met goede plannen komen. Biggelix, de restauratie van bepaalde panden, het stiepen van... Hotel Ozinga. Nou ja, Biggelix.
of het herstructurering van verouderde bedrijfsterreinen. Dat alles wat de bouw stiepert, dat kennen wij net meer direct met subsidie begeleiden. En dat wie vroeger wel zo. Dus ik denk dat het wichtigste probleem is de komende jaren, hoe komt de bouw weer naar boven?